De vaccinatiebus ried maandag voorlopig voor het laatst in Friesland en stopte bij halte Talhuis Bad in Dokkum. Maar het vaccineren baarde in de ontvangsthal van het zwembad. Het is te koud in de bus om het vaccin voor te bereiden. De medewerkers hadden het koud. En we hadden ook een wachtruimte waar de meesten een kwartier wachten moeten. En dat is boeten. Dus vandaar hebben we de oerstap maken om naar binnen te gaan, zodat de meesten toch lekker warm zitten. Een protte twijfelers joert op een priklocatie in Dokkum, liek Simone Hammink. Ik werk in de zorg en het is nu de Pfizer, dus ik had zoiets van nou, dan ga ik nu toch maar wel de vaccinatie halen. Je werkt in een zorg, dan is dat qua vaccinatie wel heel let. Ja, dat klopt. Maar ja, ik had voor mezelf eerder nog dingen waarover ik twijfelde en dat is nu weg. Dus nu de keuze om het toch alsnog wel te doen, ja. Het Gaatse Veenstra's die joert wat verloren in de regen. En mij een gevoel van, ik ken ijs net oors. Ik ga gewoon zoiets van, wat zit me aan in de toekomst te wachten. Als we een keer binnen door, werk kennen wel. En dat boek net. Intussen is de GGD-manje dik tevreden met alle drukte bij de priklocatie in Dokkum. Wij hadden liefst 100 mensen gewoon. Dus we hadden echt een goede tar hier in Dokkum. Wat zei dat, het aantal van 100? Ja, daar zijn wij natuurlijk wel heel blij mee. Dat er toch weer een prutte mensen moet de streep komen en toch om een vaccin komen. Nou ja, we staan hier bij het zwembad. Je wilt wel gewoon kunnen zwemmen met je kinderen als je naar het zwembad toe wilt. Dat soort dingetjes, dat speelt echt wel mee in de keuze om het alsnog wel te laten doen.